eerste weekend was fantastisch, hè? Twin Stone Lodge. Was heel goed. Ongelooflijk zalig. Heel stil, rustig, heel rustig. zalige bidden. Ja. Ik heb niks gehoord. Alleen de vogeltjes morgens. Ik denk dat ik Bambi heb horen lopen. In zijn totaliteit een leuke ervaring. Het was topontbijt. Het was uitgebreid. Het was zeer uitgebreid. Ook de omgeving. De kattenvinnen. Keileuk recreatiegebied. Om zelf van Limburg te zijn ben ik eigenlijk daar nog niet echt geweest in Kattenvenne. Maar het is een hele leuke omgeving. Jij zou dat moeten weten, hè? Ja, dat is erg, ja. Niet Dat is heel in eigen erg land, in eigen streek. Ja, ik weet het. Ik weet het. Ja, ik vond het heel leuk om te doen. Via de app van het fietsroutenetwerk hebben we zo'n een fietsroute uitgestippeld. Ja. Heel goede fietspaden weer om. Geraarde wegen die redelijk golvend zijn, Ja, maar ook dus wel heuvelachtig. Door het water daar, dat vond ik echt wel fantastisch. Maar je voelde wij van Mozes, hè? Ja, spectaculair. Het Genevermuseum was ook echt een verrassing. Dat was leuk. Ja. Heel bijzonder als je door die poort komt met de fiets, dat je in een andere wereld waant. Het was toch wel heel interessant om te weten hoe dat ze dat eigenlijk vroeger deden en hoe dat je eigenlijk iets brouwt. Je ziet de verschillende stappen, je ziet de verschillende authentieke en originele productieprocessen en stukken staan. Ik vind die techniek ook wel spannend en dat werkt dan helemaal op stoom. Het was ook echt even schrikken wel, maar het was heel indrukwekkend hoe dat die man dat voordeed. In Geneve, de dag van vandaag, heel veel verschillende veel smaken, geuren krijg je. ja. Krijgt Heel veel smaken. bananen, aardbeien, frambozen. Die Geneverproeverij, dat was echt leuk. Heel lekker. 8 jaar gerijpt op eikenvaten. Ja. Het is wel ook mooi om aan hem te voelen hoe dat mensen gedreven zijn, wat ze mee bezig zijn. En dan hebben wij dus gewoon eten in de... Au nom de Dieu. Maar Het is au eigenlijk... ja, Nom de Dieu. het ligt net naast een kerk. Ja. Dat was bangelijk. Echt heel lekker, ja. Super vers klaargemaakt. Zalige gastvrouw. Ja. We zijn goed geswailleerd geweest. Toch een restaurant met een heel lekkere en goede keuken. Een hele leuke afsluiting. Aanrader om af te sluiten. Ja. En Limburg is absoluut aan te raden voor te bezoeken, zeker weten. Het is een gastvrije omgeving. Hè? Aangenaam, open, spontaan. Leuk dialectje. Leuk weekend, hè, schatje? Op een leuke weekend. We komen zeker terug, hè. Daar drinken we op, hè? En voor sfeer en gezelligheid. Geef een 11. 11. Ja.